Na 91 jaar is bij de fabriek AVEC uit Rusterveen verhuizen naar een nijdworsen pond 300 meter verderop in de straten. De verhuizing wie volgens directeur Rolf-Jan Kok vanzelfs net zonder reden. Het belangrijkste reden weer dat de logistiek net zo goed is wie het oude pand. En ik wat belangrijk weer dat het te koud weer in de winter en te warm in de zomer. Wij maken hier kwaliteitsbeden en uw spaken had het in 1927 oprichten. En misschien kennen de meesten wel van de radiocommercial met Paken Roelf. En hoe lang ben je hier nou al bezig? We zijn sinds augustus vorig jaar ben we weer bezig. Dus we zijn in 3 weken verhuizen. Dat ging heel mooi vlot. Daar ben ik heel wiers mee. En we ben ik heel wiers met het nieuwe pand. En de werknemers ze wat onwennen aan dit nieuwe plak? Ja, eigenlijk zou ze het best zelf regen kunnen. Maar de meeste werknemers zijn heel tevreden. Omdat ze minder tocht hebben en het volle noffelijke klimaat is. Ja, en ik geloof dat dit pand echt nogal aardig dwarszaam is, toch? Ja, het pand is heel dwarszaam. Dus wij hebben stien, die broeken we die zonder metspecie die op elkaar zet. En we hebben zonnepaneel, we zijn gasloos. En we hebben al die voorzieningen voor bisten en voor planten. En wat is er met het oude pand gebeurd? Dat zit er nog. We willen eigenlijk graag op het oude pand straks dat er wenningen gebouwd worden. En we zijn in peteer met de gemeente daarover. Van de media ga je hem de officiële opening. Hoe ziet dat eruit? Ja, vanmiddag komt de commissaris van de Koning Arno Brok en Joop Atsma, dat is een veerster die we heel goed kennen. En die gaan allebei een toespraak horen en dan wordt er daarna een nieuw bed van ons onthuld.